Goeiedag beste kijkers en luisteraars van Cultuur TV. Man gewond na beschieting vanuit rijdend voertuig. Een man is maandag laat op de avond gewond geraakt bij een schietincident aan de verlengde Hogestraat. Het slachtoffer liep daarbij schotverwondingen op en moest voor behandeling naar het ziekenhuis worden overgebracht. De korpspolitie Suriname kreeg kort voor middernacht een melding van het incident. Bij aankomst troffen agenten het slachtoffer aan met 2 schotwonden in zijn dijen. Volgens medische informatie gaat het om zowel in- als uitschotwonden. Uit een eerste verklaring van het slachtoffer bleek dat hij op dat moment met enkele vrienden buiten stond te praten, toen er plotseling vanuit een rijdend voertuig op hem werd geschoten. De vrienden van het slachtoffer verklaarden dat zij niets Deki ukrabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, bega doti ano sheng na tambum fui ala.